Normaal gesproken ga je ervan uit dat het niets ergs gebeurt op je bedrijf of op je werk. Maar mocht dat wel het geval zijn, dan is het natuurlijk belangrijk dat je personeel goed is opgeleid. Nico. Hallo Nathalie. Hi. Welkom bij KNS van den Berg. Dankjewel. Oké, zullen we even naar Hans toe gaan? Dat lijkt me verstandig. Ik heb wel wat vragen. Oké. Hans, dat was nog eens een spectaculaire binnenkomst. Kijk, dat was weer een hele ervaring voor jou, mag ik aannemen. Precies, dit maak ik niet vaak mee. Nee, dit valt er onder de scenario's. En dat is het liefste wat wij doen, scenario's geven aan de mensen. He, dan beklijf ik veel beter bij de mensen. En dat is ook ontzettend belangrijk. Want wat voor oefeningen worden er nog meer gegeven? Veel vuurhaarden met daadwerkelijk vuur. Dus allerlei brandscenario's kunnen we hier toepassen. Maar boven, waar je ook zojuist was, zijn allerlei scenario-ruimtetjes. He, en dat is afhankelijk van de klant die er komt. He, of het is uit de gezondheidszorg, of het is uit de hotelwereld, of het is uit de industrie. Daar kunnen we alles mooi voor op maat maken. Ja, want je zegt in huis, worden er ook op locatie oefeningen gegeven? Wij geven heel veel oefeningen op locatie, hè, want dat is eigenlijk ook het werkgebied van de bedrijfshulpverlener. Maar ja, niet alle oefeningen kun je in huis houden, dus dan komen ze hier naartoe. Maar hoe belangrijk is het nou om goede instructeurs te hebben? Ja, goede instructeurs, ik vind het ontzettend belangrijk. Als ik ga kijken wat hier in het opleidingscentrum aan instructeurs bevindt, dat zijn allemaal mensen die combibanen hebben. Hè. Ze zijn instructeur, brandpreventist, of instructeur, autokartekenaar, of instructeur, controleur veiligingsmiddelen. Dus het rugzakje van die mensen is veel beter gevuld. Ja. Daarnaast heb ik regelmatig overleg met elkaar, hè, voor een bepaalde klant om allerlei scenario's te maken. Dus ieder met zijn eigen vakgebied en zijn eigen ideeën, nou, kun je een heel mooi programma maken. Klinkt goed. Ja. Nou, ik vond het in ieder geval ook heel erg leuk. We gaan nog vaker met je meekijken komende tijd. Dus voor nu. Graag. Nou. Dankjewel. Ik ben benieuwd. Bedankt. Prima.